het niet te zijn. Nee, als ik vertel over wat de film gaat, dan... Allee, heel de film is eigenlijk min of meer gebaseerd op een soort... verrassing die gebeurt. Maar dat niet van weg, niks van weggeven. Hè. Dus ik kan wel zeggen dat het thematisch iets is wat die mij geïnspireerd heeft een paar jaar geleden. Ik heb toen op reis geweest naar Afrika. Ik ben toen in de woestijn gezeten en daar had ik zo het gevoel van een soort enorme angst. We zitten zo volledig in een soort niemandsland. En moest er daar zoiets gebeuren, niemand weet van iets. En toen had ik echt zoiets van, dat is wel heel interessant. En uiteindelijk heb ik een plek gevonden in Vlaanderen waar je ook alleen bent, waar er niemand loopt en niemand aanwezig is. En toen had ik zoiets van, moest er daar iets gebeuren en niemand weet van iets. In hoeverre kun je dan het juiste doen als mens? Dat vond ik een enorm interessant gegeven eigenlijk. En daar rond heb ik dan een scenario opgebouwd. En voilà. Dus de thematiek is wel iets dus dat kan weggeven, maar wat er exact inhoudelijk gebeurt, dat kan ik niet weggeven. Omdat het de teaser ook zegt echt heel weinig. Hè. Omdat, ik heb dat bewust zo gedaan dat je moet echt de film zien. Alles over de Belgische cinema op cinevox.be.